Nou, dit is de slaapkamer van Tim. En ja, daar heeft hij de laatste 8 jaar geslapen. Ja, Tim is net geen 18 geworden. 6 weken ervoor is hij overleden. En hij is 21, 22 maanden ziek geweest. Hij had een bekendelentumor. 19 maart 2016 is hij overleden. Ja, ik kom hier eigenlijk dagelijks. En ja, een beetje het gevoel dat ik toch een beetje bij hem ben. Ja. Ja, als ik 's avonds ga slapen, dan kom ik de trap omhoog en dan loop ik even in zijn kamer. En dan, ja, dan denk ik, ach mannetje, jeetje. Ja, dan raakt het je. Tim was een heel vrolijk kind. Hij huppelde eigenlijk door het leven heen. Was blij en enthousiast. En ja, hij zag helemaal geen zorgen. En Hakuna Matata, dat zat er al jongs af aan in. Geen zorgen voor de dag van morgen. Op dit hart staan al Tim zijn liefdes. Liefde voor Ajax. En hier links Nicky Romero, die hij heeft mogen ontmoeten. De liefde voor zijn vriendin, Jessie, die hij kreeg vlak voordat hij ziek werd. En het was liefde op het eerste gezicht. En ja, ze waren echt stapelverliefd op elkaar. Het was mooi om te zien. En ja, dat gun je je kind, dat hij de liefde van zijn leven tegenkomt. En ja, door dik en dun elkaar gesteund, tijdens het proces. Dus dat is heel mooi. Nou, hier heb ik een kistje met alle waardevolle spulletjes van Tim. Ja, dit heeft hij op een moederdag gemaakt. Lieve mama, goedemorgen. Het is moederdag. Ik zal ervoor zorgen dat het leuk wordt deze dag. Oh, wat bof ik met zo'n mama. Want ik vind je toch zo lief. En nu krijg je van mij een kusje. Lieve mama, alsjeblieft. Wat ik het meeste mis, is dat je door Tim zeg maar het mooiste heb kunnen meemaken. Ik ben super blij dat ik moeder ben en dat zal ik altijd blijven. Maar ja, met 1 kind zeg maar, zal ik nooit meer horen, mam. En ja, dat mis je heel erg. En ik heb 1 kind en dat is Tim. En ja, de zorg om een gezin, alles wat erbij komt kijken, dat mis je.